Vandaag zijn we bij Lies Bouten, de weduwvrouw van Arn Bouten, in de bamboetuin De Oerkracht op de Bon in Baarlo. Arn heeft tot zijn overlijden 3 jaar geleden de tuin zelf opgebouwd en gekoesterd. De eerste bamboe heeft hij van zijn broer gekregen. Daar is toen eigenlijk een paar jaar later pas mee begonnen. Ja, en als je iets ergens mee begint, dan weet je dat, dan gaat hij ook echt er tegenaan, zeg maar. Dan moet het ook allemaal kloppen. Het heeft alles heel veel ook zelf opgezorgd. Want hij bracht het weer over op andere mensen. Ja, dat vond hij wel altijd belangrijk. En zo hadden ze ook bij de bamboevereniging hadden ze hem wel graag bij, want omdat hij van de tuinbouw afkomt, weet je ook overal veel meer van af. Hoe de grond is en zo'n ding. Wat wij heel simpel vinden, die anderen hebben er nog niet van gehoord. De bamboevereniging komt 1 keer per jaar om bamboe te oogsten voor de pandaberen in China. Als je eens naar de dierentuin gaat, dan zie je dat. Want volgens mij zijn dat dan ook. Of andere beesten. Want daar hebben ze ook in de Overloon hebben ze heel veel bamboe. Maar wel veel dezelfde zo. Niet zo, maar dat is voor die dieren. In de dierentuin. Te eten. Je kunt er ook iets van maken, hè? Als je kunt knutselen, zeg maar. Ik heb een tuinhuisje gezien van bamboe. Ze hadden een schoondochter, die maakte van alles, vroeger bamboestokken. Die wist dat ik er toch genoeg had. Maar als je die vers hebt, dan zijn die wel mooier van kleur. Als je ouder wordt, wordt de kleur al wat anders. Hè? Wij hebben ook eens een stukje gemaakt. Nou, dat was uit een boekje. En dat was heel leuk. En toen het een paar maanden stond, ja, dat droogde het helemaal in. Dan was het zo aan het rammelen. Ik viel het gewoon uit elkaar, omdat het indroogde, zeg maar. Als je ergens vergaat, dan gaat je overal informatie aan. Nu is ook meteen bij de bamboevereniging gegaan. Ja, daar kun je ook heel veel. En dat water en zo, ja, dat weet je van zijn tuinbouwdingen. Hè. Want van de bamboevereniging hebben ze heel geen water. Ook, in het begin heeft ze ook kunstmest gegeven. Maar een bepaalde tijd mag je dat ook niet meer doen, anders groeien die te hard, dan gaan ze te hard winteren. Hetzelfde als met bloemen, die moet je in augustus ook geen kunstmest meer geven. Maar ja, dat wist je wel. Maar nu wordt op internet en voor dat ik er misselijk van werd. Ik weet niet meer. Maar ik deed wel nooit, nee, dat stopte wel mee.